ziet er allemaal zo gelikt uit en het is zo goed georganiseerd dat niemand iets in de gaten heeft. Men is vol vertrouwen, behalve de kinderen dan. Maar ja, die kunnen nog niks bewijzen. Volgens mij staat het nu vet al klaar. Dus ik zou zeggen, bunker er maar. Er is vlees, er is kaas, salade en fruit. Meer dan genoeg en het ziet er lekker uit. En toen was het 8:00 in de ochtend. Precies 8:00. Het beroemde ontbijtbuffet kan beginnen. Lekker bunkeren. Voor mijn nieuwe en gedoopte zomer, laat maar komen die garnalen. We zijn met z'n vijf, het is allemaal 20%. Stapelen mag, stapelen mag. Het is net zoveel en net zo lekker als gisteren. Is bij je eten weten wat goed eten is? Gekookte kool en zout spek met glazige aardappelen, zoals thuis in Rusland. In Rusland hebben ze een lekkere vodka, maar in Spanje lekker ontbijt. En als we volgens zeggen onbeperkt eten, betekent dat we onbeperkt eten. En de schaalse suikerklontjes, moeten we daar gaan leven? Is dit nou voor een ontbijtbuffet? Het is een verrekte schande en dat is het. Waar is die hostess? Ik wil mijn klacht indienen. Buurvrouw, waar heb je die hostess gelaten? Ja, mevrouw Slaagmocht is het later weer geweest. Hoe weet jij dat? Ga jij naar puzzelen en haal de hostess even op. Hé, wacht even. Er zijn al een paar voor geweest. Verrek. Die vijf hebben met z'n al het hele buffet ingepikt. Mag ik even weten, waar zijn jullie mee bezig? Doe bij Utwa. Oh, gaan we schuilen? Ja, niet Paramatu? Wacht eens even, het zijn buitenlanders. Laat mij maar even. Was mag eens zien, dort of zo? Stop. Denk jij, ik heb de ski? Nee. Altijd rustig blijven praten, dan haken ze vanzelf af. Dit gaat dus te werk. Zaak, dit gaat dus niet helpen. Help eens even. Yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes. Moet je even goed gaan luisteren. Dit moment is voor iedereen. Als jullie het morgen nog een keer flikken, gooi Sjaak en ik je gewoon geen kleren aan. Begrepen? Dank u wel. Eindelijk heb ik de eer gehad. Jullie hebben ziek al jaren om zo'n buffet te hebben. Maar niemand van het personeel spreekt Russisch. Wat goed dat u wel Russisch spreekt.
Ach, jij bent de aankropper of niet? Maar mensen, wat doen jullie hier binnen? Het is buiten heerlijk. Kom, neem alle spullen maar mee, dan ontbijten we gezellig bij het zwembad. Ik kan ook best wel even tas voeten. Zing en ik nee. Ook wel even tas Chantal. Snap je? Chantal, voor Chanté. Nee, Chanté is vak voor zingen. Wisten jullie dat niet? Dat is top. Maar goed, ik dus. Even wachten tot de goede tel. Na het ontbijt mogen ze eventjes naar buiten. Om te luisteren hoe de Spaanse vogeltjes fluiten. Een eitje vachtelen en een stukje van leren. Om na een tijdje naar het hotel terug te keren. Nou, zie je wel? Strak in het ritme. Nergens de bocht uit. Boodschap komt over. Helemaal voor het bakkertje. Nou de beweging nog. Vanmiddag gaat Pepe en zijn fraaie assistenten de mensen leren hoe je omgaat met centen. We zijn benieuwd of het dierenarts weer gaat werken. En zo niet, nou dan zullen we dat dus ook wel merken. Ben ik ernaast? Ja. Malen. Ja. Beste mensen, we zijn hier een dag in Spanje en jullie hebben lekker kunnen uitrusten. Heeft het ontbijt een beetje smaakt? Ja, mooi, goed om te horen, maar nu gaan we aan de slag. Ik heb van ieder van jullie een financiële profielschets nodig. Mijn vraag aan jullie is, hoe ziet jullie droomleven eruit? Denk groot, alles kan. Jullie hebben het geld. Droom mij eens lekker hard op. Ik zet de muziek op, terwijl Charlie jullie in de droomsfeer brengt. We doen nu de ogen dicht. Zet je voeten een beetje uit elkaar. Laat het hoofd lichtjes achterover zakken. Nu gaan we wiegen. Heel langzaam wiegen. En we doen allemaal mee. En als je de behoefte voelt om je droom met ons te delen, doe dan een stapje naar voren. En vertel ons je droom. Wie is al zover? Ik ga kort eens de hele andere kant van de camping en
en samen met de masseur uitkomt en een privémasseur, dan zal je mij niet meer horen. Ik zie Ahoy of de Arena, ik zie de Kuip of Gelderdoom. Helemaal vol gezonde mensen, dat is wat ik zie, dat is mijn droom. Als jij dan wil opdrukken, stretchen, zwemmen en fietsen, doe dan vooral. Maar eten we even iets anders. Heel mooi, dat is dus waar jullie van dromen. Het is genoteerd. Maar er is nog meer informatie nodig. Daartoe zou Sarah jullie een formulier geven. De volgende vraag dient u naar waarheid te beantwoorden. Hoeveel geld heeft u? Hoeveel geld heeft u al uitgegeven? Eet u ook wel eens in een restaurant? En zo ja, waar eet u dan? Draagt u merkkleding? Of is de zeeman ook goed? Geeft u geld aan goede doelen? En zo ja, welke goede doelen? En hoeveel mensen hebben toegang tot jullie bankrekening? En nog een paar van hartse vragen. Als jullie die hebben ingevuld, hebben jullie de rest van de avond vrij. Ik zou zeggen, doe je best en we zien de formulieren over een uur en wel ingevuld tegemoet. Mam, heb je nou weer een jurk gekocht? Maar zo laat ik het nog niet. Op de Spaanse markt in het dorp. En hij was niet duur. Oma's Pagaatse, Raya en buurvrouw wilden daar ook in hebben. Maar die hebben het figuur er niet voor. Als je zo doorgaat, kunnen we een verhuurbedrijf voor feestkleding beginnen. Je hebt thuis wel zo'n 50 jurken in de kast hangen. Maar dat lijkt me een hartstikke goed idee. Ik heb altijd alle kleding die ik wil hebben. Maar een verhuurbedrijf is natuurlijk veel beter. Dan krijg ik die mooie jurken zelf ook weer terug. En kan ik er zelf alles toe ook eens aan. Tessa, je bent geniaal. Meen je dat echt? Ja, natuurlijk. Zo'n winkel lijkt me kikken. Gaan we dan ook voor mijn feestartikelen verkopen? Please, die zijn zo leuk. En het past heel goed bij feestjurken. Ja, waarom niet? Je kunt maar compleet zijn. Echt? En netrollen en maskers? En snorren en pruiken. Ik zie het al helemaal voor me. Thank you.
pagina. Dinero is Spaans woord. Het betekent geld. Dus die Pepe beweert dat hij dinero is. Pepe dinero. Dat is zoiets als Pietje Poen of Carabina. Het is schelman. Zie je wel, het moet verder oplichten zijn. Dat zat wel in. Hoe gaan we wijzen? We hebben toch die foto's? Ja, maar hoe moeten we daarmee? Heb je wel eens gehoord van gezichtsherkenning? Ik heb een programma gedownload dat er kan. Nee, niet. Een programma dat gezicht herkent en dan? Zoekt het op internet alle gezichten uit die erop lijken. Dat zijn er wel een paar honderd. Maar als we die rustig bekijken... komen Pepe of Charlie vanzelf wel tegen. Ja jongens, nou moet de computer uit, anders wordt de stroomverbruik te hoog. Kom jullie beneden, dan kunnen we een spelletje doen dat geen geld kost. Zullen we Monopoly doen, dus net dat we toch geld hebben? Gezellig, wat is het toch heerlijk om samen eenvoudige dingen te doen. Ik was vergeten hoe het was om zonder geld je te vermaken. Ik was gewend geraakt aan alle luxe gemak. En dan roep ik ze morgenavond weer bij elkaar. En dan vertelt mij dikke Bart lekker een verhaaltje over een zonnelucht, natuurbouwt en wisten van meer dan 200%. Moet jij eens opletten. En dan zijn de stakkers volgende week weer terug bij jou. Weet je dat het beter voor ze is? Het is in ieder geval beter voor ons. Er staan foto's op voor criminelen, dan kun je zelf zien dat Pepe een gezochte oplichter is.
Dat hebben Jenny en Christelder. Die zitten in Nederlands. Wel een gezichtsherkenningsprogramma gebruikt. En dat is gelukt. Die glibber gaat onze ouders oplichten en kaal plukken. Maar ze geloven ons vast niet. We zijn door het rollen en zien nog alleen maar geld gehad en nog meer geld. Nou, ik zal kijken wat ik kan doen. Geef de link maar even. Want een oplichting in ons hotel is niet goed voor onze reputatie. Kijk, hier staat het. Zullen we even helpen? We hebben namelijk best wel een goed ideetje. Welkom mensen. En hebben jullie genoten van de excursie vanmiddag? Ruimte, overal waar je keek, ruimte. En frisse lucht, ik wist dat in Spanje zulke onbedorven gebieden waren. En dan dat project, ik zie mezelf naar zo'n balie van zo'n gezondheidscentrum zitten. En zal ik jullie nu eens iets vertellen? We hebben jullie formulieren bestudeerd en er profielsites van gemaakt. Jullie zijn echt een bijzondere groep. Nog nooit eerder mijn hele carrière hebben een groep als geheel hetzelfde advies gegeven. Charla? Het rendement van een investering door bewoners van de Gouden Rechtsstaat zal het hoogst zijn als die investering door de hele groep in één project wordt gestopt. Winsten van 100 tot 200% behoren tot de mogelijkheden. Yeah! Toen Duitsland bekend werd, heb ik meteen een bevriende makelaar gebeld. Er is hier en daar is ongelooflijk een stuk land te koop. Dames en heren, ik stel jullie voor aan Paolo Manchego. Hallo mensen, of moet ik zeggen hallo Bob Conte. Ik ga hier straks met de PowerPoint-presentatie wat beelden laten zien van de projecten die ik de afgelopen jaren heb gedaan. Maar ik zeg er nu als bij, projecten waar jullie geld in gaan steken, gaan nog veel meer geld opleveren. Daar zijn wij van overtuigd. Laat maar zien die plaatjes. Ik wil je nooit meer weg. Hier zie je een stuk grond dat ik toevallig voor geld heb kunnen kopen. Een stuk ongerepte natuur met een uitzicht om van te laten tanden. Maar was het werkelijk waard? Hier zie je een Kurort in Zwitserland, door mij zelf gebouwd met het geld van enkele slimme beleggers. Die zijn nu dus voor de rest van het leven binnen. En precies zo'n Kurort wil ik hier dus gaan bouwen. Op de plaats die jullie vanmiddag hebben gezien en jullie kunnen mede-eigenaar worden. Een Kurort met een Zuid-Amerikaans restaurantje. Precies. Met een boutiekje met exotische badjas en badhanddoeken. Precies. Met een zee-aquarium. Met smeltruimte om ongestoord te kunnen vissen. Met een leuke oogwijs. Precies. En een fitnessruimte. De apparatuur heb ik al. Meer dan genoeg. En een sauna. Waar doe mee? Dan voer ik de klanten in luxe sportwagens van en naar vliegplaatsen. Mijn naam er ook maar bij. Oké, niet allemaal tegelijk. Ik heb nog één foto. Daarop zie je een villa waar een van die slimme beleggers inmiddels woont. Kijkt u maar eens goed naar deze villa. Hier kunt u ook wonen. Hallo, dat is Valkyria. Die stond Bonnie en Clyde. Waar blijft de villa? We zijn er niet echt op om reclame mee te maken. Wacht eens even hoor. Volgens mij is dat onze vriend Pepe. Rijk, nou herken ik jou zo pas. Die waren bij opsporing gezocht. Nee, dat
was bij opgelicht. Nou herken ik haar ook. Zij heeft alleen de haren geverfd. Niet waar, dat zijn we niet. Het is misverstand. Wat nou een misverstand? Wij beweren dat op deze wereld nog zo'n lelijke droom doopt. Sukkel, ik zei het toch? Vroeg of laat lopen tegen de lamp. Heb je nou je zin? Oké, mensen, dat was het dan. Wij moeten nu snel vandoor, want we hebben vanavond nog een andere presentatie. Hoi mensen, volgens mij kunnen we maar beter deze zaken doen. Dus doei! Waren wij toch bijna ingestonken? Wat een geboefte dat jij er niet door. Nee, jij dan met je puzzels. Maar wacht even, wie heeft dan de foto's in het diaprojector gehad? Wij en Rowena. Jullie bloed eigen kinderen. Omdat jullie zelf nooit in de gaten hebben. En Jenny en Chris hebben vanuit Nederland het speurwerk gedaan. Waarom hulde? Deze geweldige kinderen hebben ervoor gezorgd dat Hotel Maritiem niet lang misbruikt wordt door een criminele bende. Een raadje voor de jeugd. Hoera! Maar nou gaan die schurken er wel vandoor. Moeten we ze niet pakken? Nee joh, laat ze lekker ergens anders proberen. Ik bedoel, sukkels zoals wij vragen toch ook om? We hebben nog 6 dagen. Laten we een feestje maken. Dan laten we de achterblijvers uit Nederland ook overvliegen. Geld zat. Mag wel. Want weet je wat we doen? We maken een staatsvakantiepot. We gaan 2 keer per jaar van vakantie gaan. De rest nemen we weg. Aan een goed doel. Aan de vangst van de 12 konijntjes. Aan het diepzeevisserevalidatiecentrum. Aan de rest van mijn familie. Dit is wel een afscheidmusical, ja? Dus er moet er ook een stevig afscheidlied komen. En liefst met emotie, met weemoed, maar toch ook met hoop. Exact, dat je moment voelt van, dit is wel de laatste keer, hierna komt het nooit meer. Ja, tja, dat spreek je dus. Aanstekers erbij en zwaai maar. Ik zou zeggen, muziek! Oh,
allemaal